De kampioen van Nederland. Chico Bal meegehouden. Voor Van Baarle. Jim van Nieuwen. Vierde Hoortlezer. Vijfde Hoogland. Zesde Hoogstede. Zevende Lammertink. Achtste meer. Ramon Sikkel dan, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Als je terugkijkt, hoe is de race voor jou verlopen? Nou, er werd heel hard gereden, vond ik. En in het begin een beetje afwachten. Vaak kopgroepjes weg. En op het laatst wist ik dat twee ploeggenoten vooraan zaten. Dus dan wacht je op het goede moment om samen met Van Baarle erin te rijden. En dan weet ik dat ik in de sprint een van de snelste ben. Hoe dat er harder gereden wordt dan je had verwacht? Nou, dat elk jaar wordt heel hard gereden hier. Dus er staat een beetje op in. En het is een criterium, dus het doet altijd zeer. Is het zo dat je hebt gewonnen, dat is altijd mooi, maar ben je ook tevreden met jouw race? Ik heb altijd een wapen en dat is in de sprint, hè, dus voor mij hoeft het niet in de kopgroep te eindigen. Een peloton mag ook, dus voor mij maakt het niet zoveel uit, maar uiteindelijk is het goed gegaan. Je kan ik me ook voorstellen dat je ook wel wat pijntjes begint te voelen na 3 weken een zware tour. Ja, dat mag je zeggen, ja. En zeker nu we 2 rondjes tijd dit doen van tevoren, dan zit er zuur achter je oren, dat is echt zeer. Marco Vijverberg, de voorzitter van de Profronde Westland. Hoe kijk je terug op deze editie? Ja, ik ben overweldigend. Geweldig. Als je ziet hoeveel mensen er zijn, hoe de renners, hoe hard ze gereden hebben. De afwisseling met de sprintcup en de koers. Chapeau voor iedereen. Top. Je staat toch heel wat te stuiteren? Ja, ik zeg het helemaal vol adrenaline. En als ik dan ook zie hier en ik loop hier en ik krijg alleen maar complimenten van jongens, goed gedaan. Ga door zo. Sponsors die naar me toe komen, want we gaan daar even praten volgend jaar. Ja, daar doe je het mee voor. Weet je ook waar je het hele jaar uit de naad voor werkt? Absoluut. We doen het met het hele team en de vrijwilligers. En we zijn met z'n 7 het hele jaar bezig om het geld binnen te krijgen, alles te regelen. Maar dit had ik niet durven dromen.